weggevuurd dat het zoiets wordt, dat de bronk zou joren, worden verschillende vereinen al aan het organiseren. De kerkenkoer, versterkt met de manslui van het gemischte koer, studeren de lidscheren in die onderwijs en aan de altaren gezongen worden. De maagde koer oefende het loven in twee rijen en met de palmtekst te winken. De flambouwen en de hemel, waar de pater met het allerheiligste onder loven moet, worden je poetst en nooie kerken en ook de herriert, die met je dragen wordt, zowie de schutspatroon der heilige Antonius. Nee, niet ik, even mijn naam zeggen. Kort voor de zondag van de bronk wordt de blommenbladscher je plot. Je kleurt de zang en de wals met lucher naar het nieuwe kerken. Zondagsmorgen zijn alle herriers vruchten. Wordt de straat waar de bronk door zou je afgesloten en de teppich van je kleurt zand uitgelaat. Dat dan de laatste uit die nog op Blierij woont en in de Blierijstraat een verfgeschef houdt. Bij de altaarstation worden de altaren opgebouwd en verzweerd met frisse blommen en groens. Dan wordt het goed. De hermenu voorop, de remmel met op het strand, flankeerd met de broederschap, waar maagdenkoer, de schoelen, de vereinen, alles wat benghoud loofert met in de bronk, die zeker een kilometer lang koer. De Janse bronk lang, wordt je band en de bennenvuur en de rest de rozenkrant erop en eraf. Van de kerkenhoes, over de Akensplei, de Pannes Heijomhoeg, over de Neustraat en Jans voor wie de Maria Coretti parochie nog niet hoort, de Bosvelder Raver en over de Blierijstraat werden naar de kerk. Dan wordt het zondag bijna hem en houdt de graad nog ziet om tussen het middageten en het lof even boezen te spelen. Wenn de man dat dan zo los, weil met het zonnespeksje goed net boesje gespeeld. Mitlopen in de bronk, waar vlieg. En dat niet alleen voor de schoolkinder of vereinen.